Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Het is vreed, 10 oktober, dit is Bient Sport. Mij on tafel turncoach Tjalling van den Berg, hoe de kansen van Epke Zonderland om wereldkampioen te worden. Bij sportjournalist Geert van Thun en mijn Cambuur-voorzitter Ipe Smit. Hoe werd nou dat naar je Cambuurstadion komen mat? Je zet het Holdover hier ook niet neer. Die staat waar die staat. En die kan je moeilijk zeggen, dat ding dat breken we af en die zetten we hier neer. En het Cambuurstadion zetten we daar bij Holdover neer. Ja, dat zei een supporter die dat 10 uur wennet. Ipe, even heel kwad. Want als je heel eerlijk bent, de allermooiste locatie is toch eigenlijk ook wel de bestaande locatie. Ja, daar ben ik het helemaal mee eens. Ja? Ja. Zullen we er aan een grif verder praten? Eerst even wat oors, want ik wil het eerst even hebben over Manchester United. Want hoe zit dat nou? Manchester United wil een oefenduel spelen in Cambuur. En je hebt het weigeren, want het past net in het schema. Nou ja, dat is toch een raar verhaal? Dat is toch een raar verhaal? Nee, dat is geen raar verhaal. We gaan er ook wel... Henk de Jong heeft die uitnodiging gekregen. En dat hadden we al eerder van Southampton. Ook al weigeren? Ja, dus we gaan ons wel voorbereiden op vliegreizen en hotelovernachtingen. Hè? We zijn goed bezig op dit moment. Ja, maar hoe komt Sox? Dat zoveel dingen tot stand komen door persoonlijke contacten vaak. En blijkbaar ook maar goed, dat is nog niet alles, blijkbaar ook hoe wij als club voetballend erin staan. Ja, de status is verhoren, Ipe, van Cambuur. Ja. Een volledige omslag maken dat nou al die top Engelse clubs, Koeman en Van Gaal zeggen, Cambuur, kom alsjeblieft voetbal. Dat is dat grootste compliment wat je krijgt. Nou, dat is ook een compliment. Dus daar gaan we ook wel op in. Maar waarom dan, want het is de grootste club van de wereld, Manchester United. En waarom zei het Cambuur dan nu even niet? Nou, we hebben, hoe leuk dat allemaal is, we hebben ook onze eigen voorbereidingen. En dan bepalen de technische mensen wel of iets wel of niet past. En, Meppen past er beter, Arjen. Meppen past beter. Ja, dat komt nog op bezoek. Maar we zullen misschien Manchester uitnodigen. Dat kan ook een keer anders. Ja, dat is nou, het is heel leuk. Makkelijker. Oebelen op Old Trafford. Ik hier het wel mooi vind. Ja. Jongens, ik weet het is nog 8 dagen, maar begint het al een beetje te kriebelen, de Frieske twastriet? Bij Dijek? Ja, de jongens, die hebben team in de zaalhand, fysiek, mentale training. En merk gewoon dat ze echt messcherp binnen om daar een geweldige happening van te maken. Ja, maar de soort mensen weten het misschien net, want dan is turncoach, is natuurlijk nauw belutsen ook bij Epke Zonderland, maar dat is ook een heel soort van Sportclub Heerenveen. Ja, we zijn eco-coach met een groep van 10 tot 20 specialisten, onder andere mijn dochter. Doch wij met name de fysieke mentale opleiding van met name jeugd, maar ik nou van het eerste. Van het eerste overtal? Ja, en ik op maart. Elke speler proberen we op maart op topniveau te krijgen. Omdat het kind, zullen we even om een beetje in de sfeer te komen, even Sjen, naar hoe het tegen we hier vorig jaar? Dijks ligt gebaseerd op de grond, daarachter komt Vlam weer en die scoort. Balletje breed als dat zou kunnen, dan moet hij het zelf doen. Lukoki, het staat 1-1. En de eerste uitgoal van Cambuur dit seizoen is een feit. Heerenveen heeft Alfred Fien Bogason. Ja, doe eindigen de wedstrijd nog in een 2-1 overwinning van Sportclub Heerenveen. Maar is het nou, Geert, misschien wel voor het eerst dat je eigenlijk net versissen in waar het nou eigenlijk winnen zult? Ik heb wel het idee dat dat wat ingewikkelder lijkt als vliegend dier. Toen hier ik echt wat zoiets van, ja, dit is voor Cambuur een hele moeilijke opjeft. Hoewel ik wel vond dat ze nog wel weer een prima wedstrijd aanleveren. Ik heb het idee dat het nou wel oorslaat, ja. Maar het is voor mij echt net de oren kant om. Dat Cambuur zit een puntje boven Heerenveen. Dat vind ik, dat telt net. Ja, dat is leuk. Maar waar speelt het beter voetbal? Op dit stuit? Nou ja, ik vind Cambuur, laat ik zeggen, constanter in zijn prestatie als het Heerenveen dat is. Fijn nog, het zelf Willem XII lieten weekens, jongen. Ik heb daar een uur lang praten, niks aan het handje 1 voor, dit is de nieuwe koploper. Ja. En plotseling is het aan je hoe is het helemaal en dan voor. Dan valt het in als een kaart. Ik heb Excelsior Cambuur gezien, toen dacht ik van, verrek is dit Cambuur? Dus daar zit echt dan wel eens een keer wat in. Maar ik vind ze redelijk constant presteren, Cambuur. En als dat maakt het wel dat een hele mooie strijd die het heel dicht bij elkaar lijkt, denk ik. We praten absoluut als nog even verder over de derby. Eerst eventjes, want er wordt net voetballen dit weekend. Nederland speelt in Kazachstan, dat is van de Joen al. Maar wat wel teruggeeft vanzelfs is die hele belangrijke wedstrijd in China van Epke. Takom Snoin. Hoe groot is de kans eigenlijk dat Epke zijn wereldtitel prolongeert? Ja, ik schat hem toch 90% kans in.
Het is een absolute top atleet, even het zo maar zeggen. Maar 90% komt. Ja, als er iemand is die het echt, ondanks alle tegenslagen, hè, wat die mooi maken heeft, geweldig focussen kan. Onder enorme druk. Dit is het beeld van het WK in Rotterdam. Enorme druk. Ja. Hè? Dus, want dit is echt precies je werk. Dit is gewoon wat ik van voetballers zeg. Het zien passes, dan moet een jongen exact op het juiste plek komen. Dit is training wat ik in de hal van 10 oefeningen draaien en dan jongen echt top. Maar dat zit toch een foutje door een lieds hoekje, Tjalling? Ja, dat zit toch samen misgaan? Ja, maar dat in echte topsport kiest zo'n 90% trainen en 3% is dan, dat rekening is van pech, van een lietsmoment van net scherp. Of een verkeerde vering, of de rekstok die krijgt net scherp genoeg afstelt is, want dat komt echt op een millimeter ouw. Dat ben die 3%. Maar deze jongen... En je hebt natuurlijk nog de jury. Ja, de jury... Ja, toch? En net onbelangrijk, weten we nou zo'n deze week. Ja, maar ik vind in turnen hebben ze natuurlijk de grove schandaal wel hand. En nou ik nog in, maar ze hebben die scores Safir Uddelijk getrokken, dat het haast net meer kan. En waarom dat meer? Ze kunnen ik naar de camerabeelden waarom zien. En er zit nog een jurylid boven. En je kan nog protesteren. En toch is Epke hartstikke een leuk. Want meesten weten het misschien net al jaar. Maar oude weken wie de landenwedstrijd. Ja. Japan zou eigenlijk winnen. Het gaat met China. Ja. Het gastloon is redelijk grut. Ja. En in één keer krijgt China geweldig hege scores. Nou, er binnen 2 turners van of 2 turners van China. Die binnen mijn eigen. En ik heb die net gauw lelijk. Echt net. Als die dat soort... En ik heb die oefeningen, jongen, die ben te heeg gewaardeerd. En liet het nou correct wezen, 2 turners op rekstok. Het onderdeel van Epke. Het laatste onderdeel. Nou, dat is lekker dan. Maar daar krijgt hij een les van. Hij weet gewoon dat hij in de finale sowieso met 1 turner, dat weer de laatste, Chinees. Die zang. Net de Chinees die het voortrokken is, laat het zo maar even zeggen. Nee, maar het is die zang, hè? Die zang, daar krijgt hij les van. Daar krijgt hij les van. Dat is een... Maar in principe, ik wil eerlijk vertellen. Dit is die zang trouwens, hè? Dit is die zang die in 2012 in Rotterdam hier wereldkampioen was. Ja. Op stijl. Deze weer op stilistisch niveau zo verschrikkelijk strak en mooi. Daar zie je geen fout in. En Epke ziet toen nog een beetje in de cowboyfase. En dus er ziet hem toch wat meer stijl. Maar Geert, hoe is dat vreemd, Geert? Ik vrees me ja, Tjalling, is het, ik snap Epke wel dat hij daar kritiek op had. Is het handig terecht. om, ja, dat moet terecht wezen, maar is het handig in het land China die kritiek uiteren op Chinese juryleden en dan zelf nog steen voor je grootste toernooi waar de grootste concurrent de Chinees is. Nou ja, dat is dat tactisch oké? Nou, dat kenmerkt de echte topper. Een echte topper is onder alle omstandigheden hemzelf en dat is Epke. Als hij echt dit soort, hij maakt het zich er echt net druk om Chinees. En ik zou ik zie de enige tegenstander van Epke is Epke zelf. Ja, dus zoals ik kijk, 90% kans dat hij gewoon wereldkampioen wordt. Ja. Dus we hadden gewoon na dit weekend hebben we er weer een wereldkampioen bij. Epke shirt en naar die Chinees. Nou. Die is alleen nog maar zichzelf bezig. Ja, maar toch hoort hem kennelijk zodanig dwanden dat hij Ja, even een statement maken moest. en die statement doet hij. En dat vind ik een echte kampioen. Die maakt het een statement. Die heeft net diplomatiek praten. Die bad ze terug en zei en ik zie naar mezelf. En dat vind ik de echte topsporters. Jongens, alle weken volgende week een amateurclub. Om te zien hoe het dan gaat in de rest van Friesland. En deze week winnen wij op Skimuseum bij VV De Monnik. De club bestaat nu denk ik 81 jaar. Dus het is al een hele oude club, ja. We hebben 4 jeugdelftallen. Dan hebben we nog een afdeling eronder, dat zijn de kabouters. Maar die voetballen nog geen competitie, die trainen alleen maar. En we hebben één seniorenelftal. Ja, los hem op. Zet hem op. Ja. Doe je best. Op dit moment ben ik secretaris van de club. Ik beheer de website. Ik ben trainer van de senioren. Ik speel zelfs nog bij de senioren. En voor de rest heb ik wat hand- en spandiensten hier als er wat moet gebeuren. 89 ben ik hier begonnen met een zomerbaantje. En ik ben hier nog steeds.
Kolmerswaag. Altijd leuk. De reclameborden leveren ons wel een aardige stuiver op. Je hebt hier een bord van Air Berlin en nou ja, zoals je zegt Net 5 en SBS hebben we gehad. En, ja, dat is toch wel heel apart. Het was Jan Berenpersuin, die is hier 42 jaar voorzitter geweest. En die had hier een restaurant. En daar kwamen wel eens prominenten. En dan werd er gewoon s'avonds onder het dinertje werd er gewoon even een sponsorcontractje getekend. En dan komt er gewoon een bord te hangen. Ik hoor lawaai, ja. Ja, kijk. Komt toch wat aan. Misschien zaten ze in de verkeerde beurs. Je hebt wel eens een keer een club dat je zegt van ja... Die komen gewoon net opdagen. Die komen niet. Maar we kunnen ze hebben. Zeker. Het is... we zijn thuis meestal wat sterker dan uit. Wat zou ik zonder mijn club zijn? Nou, ja, dan werd het wel heel saai. Ja, mooi beelden van VV de Monnik. Orenvraag, waar komt het nieuwe Cambuurstadion? Verhuizen naar een nieuwe locatie, bij het WTC, of toch gewoon nijbouw op de Joerdijstige locatie? Er is nog een heel soort onduidelijk. Ipe, we hebben van tevoren al praat, we kennen elkaar al wat langer, we zijn gewoon doodje in elkaar. Helemaal goed. Maar bist je nou echt dag en nacht met wandelen, bij het nieuwe stadion? Nou, niet dag en nacht, maar dat beheerst op het ogenblik wel behoorlijk de agenda. De afgelopen maanden zeker. En daarvoor ook al, want het is niet het dossier stadion is niet nieuw voor mij. Maar we jaren even niks. We jaren eigenlijk helemaal niks. Wat gebeurt er alweer achter de schermen? Nou ja, als je niks te melden hebt, dan hoor je dus ook niks. Maar het is toch wel wat te melden? Het is altijd wat te melden. Toch? Moet ook wel zinvol even de storm van zaken. En we zijn nu bezig met het convenant met de gemeente is getekend. Dat hebben jullie ook allemaal meegekregen. Nou, een van de uitgangspunten is de haalbaarheid en het locatieonderzoek. Waar Cambuur al langer mee bezig is, om dat nu samen met de gemeente te toetsen. Wat het beste zo is. We willen er 4 locaties in jou, willen de toets wat dan de beste locatie was. Nou ja, inclusief de huidige locatie. Maar in dezelfde convenant en de afspraak met de gemeente is, en dat is een politieke keuze, is dat er geen direct overheidsgeld in het Cambuurstadion wordt neergezet. We hebben altijd wel wat mysterieën over die locaties. Hè? Dat wie uit concurrentieoverweging. Concurrentieoverweging. Als men het idee heeft dat ergens een ontwikkeling plaatsvindt, of het nou een stadion is of niet, dan krijg je automatisch prijsopdrijving. Prijsopdrijving. Wat ik wel logisch is trouwens. Wat houdt er een select saleskip? Hebben we even vregen. Nou, wat zijn nou denken wat de beste locatie is voor het nieuwe Cambuurstadion? Let even zien. Het is gewoon oud en versleten. Wij zijn uitgegroeid in dit stadion. De Cambuur-directie is duidelijk. Er moet een nieuw stadion komen. Het grootste discussiepunt is nou, werd het nieuwe stadion komen mat. Leo van der Haring wennet al jaren rjocht zien hoe het Cambuurstadion. En hij vindt dat het koste wat kost op hetzelfde plak komen mat. Je zet het Aldo hier ook niet neer. Die staat waar die staat. En die kan je moeilijk zeggen, dat ding dat breken we af en die zetten we hier neer. En het Cambuurstadion zetten we daar bij Aldo neer. Dan krijg je hetzelfde effect. Dat moet je nooit doen. Iets veranderen is nooit goed en de voorbeelden bent er over in het betaald voetbal wat mislukt is. We gaan naar Ab Timmermans. Timmermans is planoloog en hij vertelt werd de locatie van een nieuw stadion al jaren voldwam had. Het moet zich goed enten in de omgeving, laat ik het zo zeggen. Dat is een algemeen begrip natuurlijk. Maar het moet goed bereikbaar zijn en het moet een ruimte hebben voor parkeervoorzieningen. De rint op dit stuit een onderzoek naar verschillende locaties in Ljouwert. En de eerste locatie die het onderzocht wordt is de bestaande locatie.
Vanwege de tradities en de emoties had deze locatie een soort vakkerstemmen. De beste locatie is volgens mij waar ze nu zitten. De bestaande locatie? Ja, daar moeten ze mooi blijven. En dat is ingeven door emotie. Het is toch fantastisch dat je zo midden in de stad zo'n stadion hebt. Maar een modern voetbalstadion is volle meer als voetbal alleenig. Zo zit er al je detailhandel in het stadion. Een stadion met hem zelfs maar de ver hier van winkelromtes waarom vertien je. En dat is op de locatie van Joertedij een probleem. Er ligt al een winkelcentrum aan het stadion en achter onze centrale. Dus als we hier allerlei commerciële plannen gaan maken, dan is de kans dat de gemeente daar toestemming voor zou geven is nihil. De tweede locatie die onderzocht wordt is achter het vek. Deze locatie had de vakkar van Cambuur. En daar valt ook wel wat van te zeggen. Zo is er al parkeerruimte en ook de bereikbaarheid is goed. Maar er zitten eigenlijk nooit dieren op deze locatie. Op zichzelf een goede locatie, maar het ligt een beetje aan de rand van de wereld. Mocht het nou zo wezen dat Cambuur zei, het komt toch bij het vek. Ja. Wat zie je dan van? Nou, daar zit ik diep over na te denken. Ik heb natuurlijk al een paar jaar heb ik Fox en Eredivisie live. Maar ik denk niet dat ik al met de auto op het fietsje naar dat vek vlieg. Om even een wedstrijd te zien, want dat kan ik hier ook zien. Hè? De tweede locatie die in aanmerking komt is bij de Werpsterhoek. Er is ruimte genoeg en het had ook een goede bereikbaarheid. Maar toch zocht architect Rijn Hofstra een groot nooideal. Hij maakt de vergelijking met Almere en IJsdoom. Dat is juist een verlaten vlakte van industrieterrein, werd niks op stiet. En daar staat dan ergens een volleybalgebouwtje en daar zou dan ook ergens dit element komen. Nou, dat soort beelden, dat is dodelijk, nevens mij, voor de werking van een complex wat mensen heen willen. De vierde locatie is bij Viarda. En hier hield eens hetzelfde voor de Werpsterhoek. Het mist de echte binding met de stad. De meeste supporters komen vanuit de omgeving van het Cambuurstadion, of dat zijn de harde kern. En daar leeft het ook enorm. En als je dat nou metneemt in je beslissing, dan moet je dat niet onder het tapijt vegen van we hebben er niks mee te maken. Eind dit hier komt er meer duidelijkheid. Pas dan weten we wat de locatie wordt van het nieuwe Cambuurstadion. Ja, Ipe, eigenlijk zei elke een van de bestaande locatie is misschien wel de mooiste locatie, maar is dat wel realistisch? Moeten we net gewoon hoe die emoties heen stappen? Nou ja, kijk, we hebben te maken met twee dingen. Als wij, dan loop ik een beetje vooruit op de conclusies van het haalbaarheidsonderzoek en de locatiekeuze. Kijk, wat ik een voordeel vind, er is geen discussie meer of er wel of niet iets moet gebeuren. Daar zijn we het allemaal over eens. Er moet iets gebeuren. De gemeente heeft dat gezegd. Anders doe je niet mee aan een haalbaarheidsonderzoek. Dat is helder. Die zitten daar ook in. Bij de politiek heeft zich in meerderheid wel uitgesproken dat ze daar wel wat voor voelen. Dus dat is al een goede race. Alleen we hebben ook de opdracht meegekregen dat we dat zonder directe overheidsinmenging moeten gaan doen. Ja, en dan kom je waarschijnlijk, en nogmaals, dat moet nog afgerond worden en we zitten in de laatste fase. En dan zullen we dat aanbieden aan de burgemeesters en wethouders. Dus aan het college. En dan zal de raad waarschijnlijk ook zijn zegje daarover moeten gaan doen. Zij willen daar geen geld in steken. Dat is een politieke keuze. Ja. Dat heeft ook niks met regelgeving te maken. Maar het liefst wil je hem daar dat mooi net vanwege de winkels die je hem daar hebben willen. En dat is dan concurrerend van de centrale. En dat rent heel goed, dat mooi is net van de gemeente. Dan zei je hem, oké, dan geven we wel naar het vek. Maar ja, dan... Nou ja, naar het vek. Het heeft te maken dat er een locatie moet komen waar de Cambuur een van de huurders wordt. En dat er meerdere huurders zijn, commerciële dragers. Nou, zo makkelijk is in deze tijd is dat ook niet. Een kantorencomplex staan overal leeg, dus dat is al geen optie. Dus er moet een concept inkomen. Er moet een concept inkomen, zodat we de onrendabele top dragend kunnen maken, zodat Cambuur naar een aanvaardbare huur gaat. Dat is eigenlijk gewoon de case. Ja, maar vreeg je hem dan ook financiële type van de gemeente eigenlijk? Nou, daar hebben ze al een uitspraak over gedaan. Kijk, de meerderheid ook van de bevolking, van Leeuwarden en de omgeving, zijn we het allemaal over eens. Uit historische overwegingen, uit sportoverwegingen. Zelfs de infrastructuur maakt niet heel veel uit of het nou de WTC is of de huidige locatie. Wij hebben gewoon te maken met de opgave dat de politiek althans tot nu toe heeft gezegd, wij doen daar geen overheidsbijdrage in. En met dat gegeven
zijn we aan de gang gegaan. Nou, dan komt er een business case op de huidige locatie en een business case op een nieuwe locatie. Nou, hebben jullie wel goede partners? Want dat vraag ik me af. Kijk, bij Heerenveen was het makkelijk. Het stadion alleen niet. Er is zorg, gezondheid en de opleiding, sportopleiding bijgezet. Ja. En het kader is samen. Ja. En bij jullie, denk ik, jij hebt ook partners nodig. Nou, de gemeente niet, maar bijvoorbeeld wel het VEC. Waar ook veel gebeurt, waar je mee samen zou kunnen doen. Ja. En ik denk dat je nog een paar partners moet hebben, want anders wordt het een je hebt heel veel partners nodig. Je hebt financiële partners nodig, de ontwikkelpartners. Ja. Dan, als er een nieuw stadion op een andere locatie moet komen, dan moeten we dat ook vermarkten. Ja, alleen we moeten nu snel duidelijkheid hebben, na afronding van binnenkort van dat rapport. Dan is dat compleet. En dan moet er een richting definitief worden gekozen, zodat we weer stappen kunnen maken. Alleen de partners zullen bij Heerenveen is dat de overheid wel. Hè, dat is ook een keuze. Destijds de gemeente is daar zelfs aandeelhouder. Ja. Dus dat gaat op een andere manier dan je moet commerciële partners hebben om het te financieren. Ja. Er moet in dat stadion, we hebben maar 1 keer in 14 dagen voetballen, wordt aanmerkelijk meer gebeuren om dat rendabel te krijgen. En dan zei je dan gaat het hier om dat Cambuur dan een fatsoenlijke huurbetaling maakt. Waar wordt dan eigenaar van het stadion? Dat wordt een aparte entiteit. Dat worden particuliere investeerders. Ja. Overigens, dat kan ook de gemeente zijn, maar die heeft gezegd wij steken niks in het stadion. Nee. Net als Heerenveen, die heeft dat wel gedaan. Gemeente Groningen heeft eigenlijk dezelfde soort business case waar Groningen nu in speelt. Mm-hmm. Die is eigenaar van het stadion. Maar wel een commercieel stadion, gedragen door andere partners. Ja, maar dat is een derde entiteit. Wat is dat? Nou, dat kan een BV zijn of wat dan ook. Dat is op zich niet zo interessant. Okay, Cambuur wordt huurder. Cambuur wordt huurder. Maar niet eigenaar van het stadion. Nee, en het uitgangspunt van Cambuur is dat we een aanvaardbare huur binnen onze begroting en toekomstige begroting moeten hebben. En die aanvaardbare huur wordt aanvaardbaarder naarmate er meer commerciële activiteit in dat stadion in de mooie situatie kan dat misschien uiteindelijk 0 worden. Dan zou het wel heel mooi zijn, maar zover zal het niet komen. Wij hebben daar een maximum aan gesteld. Hebben ook nog te maken, spelen we eerste divisie. Ja. Dan verandert het. Wat het gaat nou goed, het is natuurlijk alleen nou Hosanna. Ja. Je wil laatst net Europeer die maar een leeg stadion zitten. Dat wil je natuurlijk net. Nee, dat willen we niet, maar we houden op deze manier. En dat is ook een van de redenen. Het fundament onder Cambuur, zowel sportief, financieel en een aantal andere zaken, dat moeten we hiermee bewerkstelligen. Ja, en dan is die takkomstroom verbonden. Als het net slaagt, dan hoort het op als vastzitten bij Cambuur. Nou ja, dan zie ik ga in ieder geval, dat heb ik altijd gezegd, ik denk dat we dan een hele verkeerde kant op gaan met de club. En ik ben niet van plan mee te werken aan de glijdende schaal naar beneden toe. Nee. En het is ook helemaal niet nodig. Ik ga je 2 kaartjes voor de wedstrijd Heerenveen-Cambuur. En die kun je winnen als je de quiz goed oplost. Hier komt die. Ja, daar ben we weer. Maar het spelerspaspoort van deze week. Je pakken een speler van Heerenveen. Je pakken een speler van Cambuur. Die doe je door de held en die plak je Jimmy Coron. En dan stel je de vraag, waar ben dit? Is dit A, Stefano Marzo en Albert Roesnak? Denk je nee, het is B, het is Mark Oet en Martijn Barto? Of denk je C, het is Dwight Lodewegers en Bartolomeu Ogbetje? Dat denk ik net. Stuur je antwoord in elk geval van waantje op naar bient@omroepfriesland.nl. Turbo op de turbo. En zoen er nog meesken die C-doggen. Zoen het zijn wij trouwens weer razend moeilijk. Hij wordt elke week wel lastiger. De winnaar trouwens van Verlien Week, die zit nou onder in beeld. De winnaar van de Retro-tras van de Sportcup Heerenveen. En nou dus 2 kaartjes te winnen voor de Frieske derby. Nou, we het toch even doen. Hè. Even heel kwart nog voor u zien, want we moeten er haast uit. Waar maakt het eerste doelpunt? Heerenveen, Cambuur? Roesnak uit de vrije trap. Roesnak. En het bloot echt 0 in je? Nee, het blijft niet 0-1. Nee? Spannend. Een cliffhanger. Geert, waar maakt het eerste doelpunt? Dat wordt dat toch echt een doelpunt van Ogbetje. Ogbetje. Ja, want Cambuur komt wel op vastsprong in het Heerenveen-stadion, maar dan is het niet gespeeld. Oké, hoor. Charlie, voor mij is het heel duidelijk. Mark Oet, die is mescherp, die scoort, maar net 1 keer. Zeker 2 keer. Zeker 2 keer. Nou, ik ben echt heel benieuwd. Heren Tigetanken van je komst. Zolang we er maar 1 meer maken. Hè? Zo is dat. Want Safie, na je weekend dan een speciale extra lange beansport over de Frieske derby. Van nou, goed weekend. En ik zou zeggen, tot de volgende keer. Dag. Als even een ding dat Bob om de 16 punten scoort en zijn oefening gewoon uitturnt,
Dan weet hij hege eigen gooien en dan kan ik gewoon samen weer wereldkampioen werden. Bient Sport, waar het mij mogelijk maken toch Friesland lies.